Dit verhaal begint massief. In 2011 gingen er in Nederland 300.000 minder bezoekers naar theater en concert als het jaar daarvoor. Er zitten wel meer mensen in de zaal, maar dat kwam omdat het tal voorstellings afnam met omtrent 880. De cijfers van 2012 komen pas in december, maar volle beter zal het net worden. In deze recessie is het duidelijk dat mensen toch heel snel kiezen voor hun eerste eigen belang. En dat een theater, het gaan naar theater, dat in de tweede plaats komt en misschien zelfs in de derde plaats. Dus we zien verminderend publiek, absoluut. Ja, natuurlijk hebben we minder bezoekers. Dus de andere kant is, het twee kanten, is dat zelfschippen letter boekt willen kennen omdat je gewoon betere prijsafspraken 30 maandjes kennen. Nou ja, wij zijn dus baan bij het theater kwijttrekken. Dat nemen wij van de recessie. Ja. Maar het opent ook weer naar dwaren en perspectieven, dus dat is ik prachtig. Arthur Oostvogel is directeur van de Harmonie. Hij moest mensen dienen Jan en goed zien naar de kosten en de baten. De oorzaak hield hij minder voorstellings. 3 jaar geleden zaten we nog op 380 en daar deden we nog een hele hoop dingen naast. En nu zitten we rond de 250, 60 voorstellingen. Dus dat is nogal een aderlating, ook in de uitstraling van een harmonie. Bedrijfsleider Henk de Jong van de Skoons op een Gediek beziekt het met minder centen zijn theater vol te krijgen. We moeten wel creatiever worden om een leuke programmering te houden. En we hebben destijds een kar maken, een trailijn, om over te gaan naar een Friese programmering. Jon Arends en Marijke Geersma binnen een eigen theaterbedrijf begonnen. Ze spelen de voorstelling Oorlogstrien op bijzondere locaties, als in het Kazemattenmuseum op Aarsluitdijk. We zijn van wat brengen en het is dus een eerste stuk, daar moeten we iets speciaals doen. Dus we hebben dat een soort geerwerking gezocht tussen het Verzetsmuseum in Ljout en het Kazemattenmuseum hier in Kwam de Zoon. En ik ben bij het Tresor. Nou, en het schijnt zat te werken dat mensen toch eens keer binnen wat we doen. En wat dat betreft komen de mensen erop aan. We hebben ik een tentoonstelling naar Ljout, Liefde in oorlogstijd, en die staat in Tresor. Dus we hebben een combinatie maken van Kazemattenmuseum, Tresor en het Naaien Museum. Goedkepere producties op oorlogslocaties liek het een trend. En dat rint dat het sliet jaagt. Voor oorlogstrien binnen al zo'n 100 kaartjes verkocht. De actrices komen wat omheen, dat is prachtig toch? Ja. Huh? Ja. Ik zou nog net zoveel nadeel, want ik dacht eerst het licht, maar het speelt geen deel. En het lood is goed. En we kennen 400 mensen in kwijt. Je ziet natuurlijk in deze regio ik zeker dat een aantal scherken naast hun kerkelijke functie een culturele functie bekleiden. En ja, visje alle natuurlijk in een fever en die fever die ken ik wel eens leeg. Ik vind het prachtig dat andere ruimtes worden gebruikt. Ik vind het ook prima. Waar deze schouwburg natuurlijk heel erg goed in is om de finesses te laten zien in theatergebruik. We hebben een uitermate goed geoutilleerd theater, dus alles kan hier. En daar kun je dan ook gebruik van maken. Dat is voor theatermakers buitengemeen aantrekkelijk. Grote vraag, wat hebben mensen oer voor een jongen naar het theater? Uit onderzoek die blijken dat de prijs voor een kaartje in 8 jaar verdubbelen is. Wel luidt van bezoekers de grace. Ik denk dat het maximum was voor een hele mooie voorstelling bij Telemaster om er bij de €20 is mat. En dat is eigenlijk ik een streven. Nou, om en bij de €15, denk ik zowat. Als je boven de €20 zitten, dan zitten de mensen bliksem. Dit is duur. Het is helemaal afhankelijk ook van de markt. Wat is men bereid te betalen voor deze artiest? En dat kan nog alles verkeren. Maar laten we het zo zeggen, ik wil per se geen prijzen meer zien die boven de €50 uitkomen. De prijs van een kaartje hing het ook af van subsidies. De Harmonie krijgt jaarlijks 1,3 miljoen subsidie van de gemeente. De vraag om meer centen stuit nu al jaren op een duidelijk nee van deputaire Dix. Een kentering liet het nou in zicht. Er is vastgesteld door de Raad dat wij nu echt aan ons minimum zitten. Minder dan dit kan niet. Ik hoop er dus op en ik reken er ook op dat Leeuwarden kiest voor een mooie, goed functionerende schouwburg. En aan het functioneren ligt niks, maar dat we dat ook gezamenlijk kunnen doen met de middelen die daarvoor noodzakelijk zijn. En ja, het publiek. Door internet is het volle makkelijker om te zien wat je hinnen kennen en in een PMO's klikken een leuke joenregelen. Mensen kiezen veel later en die beslissen, we kiezen er nu voor om naar een voorstelling te gaan.
Marketing via sociale media, speciale acties en nieuwsbrieven is daarmee volle wichtiger worden. Je kunt ook kaartjes voortjaan op tv. Waar wie de eerste die het wist. Krijg je al 2 vrijkaartjes van. Oh, zeg het hoor. Friesland Wonderland. Er is een heel netwerk aan e-mailadressen die hier elke maand 1500 e-mailadressen de nieuwsbrief ontvangen van de SCOS. Waarin we heel specifiek voor die periode de programmering ik nog een keer aan. Dus op die manier bespieden we het publiek ik. Ook door bijzondere dingen. We hebben een keer een actie gedaan, 12-12-12, waarmee toch een hele mooie... Of de sirene-sale op de eerste maandag van de maand. Als de sirenes afgaan, zolang het dat nog is, dan kunnen ze ook een extra goedkoop kaartje krijgen. Cultuurkaart voor studenten. Dus er zijn legio mogelijkheden, maar het staat voorop. Het is op de eerste plaats ons programma wat de bezoekers moet halen naar deze schouwburg. Het nieuwe seizoen. Wat kunnen we takamtier verwachten? Nou, zal ik eens beginnen met de eerste fijne klapper. We hebben Theo Maassen voor de eindejaarsconferentie. Die zal hier zeker te zien zijn. We hebben Jochem Meijer, om eens wat te noemen. Nee, er zit echt heel veel moois aan te komen. En het zijn er nog altijd 250. Dus vraag mij niet ze te noemen, want dan ben ik voorlopig nog even bezig. Bij Iepenje staat het nou op 12 oktober met een streektaalfestival. Wat draait wordt over 3 verschillende zeelen. En wij binnen erg van kruisbestuiving. Dus dat mijn koren en mijn oren Lietse toneelcelskip meer in de regio steeds meer gearworking in om een goede productie hier in Del te zetten. Verwachten ze dat Gordiek over 20 jaar nog een theater had? Dat is heel moeilijk te sissen. Dat is deels marktafhankelijk, maar zoals ik dus al zei, ben ik heel sterk afhankelijk van het beleid wat de gemeente Opsteland voert ten aanzien van cultuur. En we proberen in ieder geval wel dus daarin te onderskieren, zodat er een goede basis is om misschien over 20 jaar nog wel een SCOS theater met cultuurprogrammering op poten te houden. Ik zou zeggen, meestal koop je een kaartje, want het is natuurlijk fantastisch wat er al hier rondom in Friesland gebeurt op theater- en cultuurgebied. Ja. En dat moeten we koesteren hier in Friesland. En er binnen in Friesland zoveel amateurcelskippen, amateurspelers. Ik denk dat aspect, dat het nooit verdwijnen zal in Friesland. Theater is van alle tijden. Podium, verhalen vertellen, het is van alle tijden. En daar gaat niets aan veranderen. Er zullen wel andere lijnen komen, er zal meer techniek in komen, er zal meer decor zijn wat met licht gemaakt wordt. Maar het verhaal vertellen, wat de basis is, of het nou via dans is, via cabaret is, via toneel of anderszins, dat zal altijd blijven. En dat is maar goed ook, want daar leren we van en daar worden we rijker van. En met deze mooie woorden komt er ook aan dit verhaal.